Dames, jullie gingen voor goud en dan is het brons. Hoe voelt dat? Dat klopt, we gingen voor goud. Maar toch zijn we dolgelukkig met brons. Maar dat komt helemaal door hoe de week is verlopen. We moesten er echt keihard voor knokken. Het was een hele zware week. We hebben af en toe van achter in het veld teruggevochten naar de top 3 plekken. En ja, dit is een beloning voor onze vechtlust. En daar zijn we heel erg blij mee. Want het was een ontzettend spannende laatste dag. Hoe beleefden jullie die? Ja, de dag daarvoor hadden we een rustdag, dus we hadden toen de strijdplannen al doorgenomen en gekeken naar hoe onze concurrenten ervoor stonden. Brazilië en Frankrijk stonden heel dicht achter ons, dus daar mochten we niet te veel op verliezen. En in de medal race was er weinig wind en het werd zelfs nog minder bij de bovenboei. We moesten nog een rondje draaien, kwamen echt ver achter te liggen. Maar door heel goed het kop koel te houden en goed om ons heen te blijven kijken wat er echt gebeurde, tactisch sterk te varen, wisten we uiteindelijk met 1 punt toch voor de Fransen te blijven. Ja, want het werd op een gegeven moment heel spannend. Jullie moesten nog een extra rondje varen. Waarom was dat precies? De jury heeft er heel lang over na moeten denken, maar nog voor de bovenboei hebben we een bakboord-stuurboord gehad met de Brazilianen, die dat echt opklopten. Naar ons idee was er geen situatie, naar hun idee wel. En echt pas, ik denk een minuut later kwam het oordeel van de jury, die het waarschijnlijk ook te moeilijk mee had, en moesten wij toch een penalty nemen. En dan sta je hier uiteindelijk volgens mij toch met 2 hele grote glimlachen. Ja, zeker ook het moment vlak na de finish was ontzettend uitbundig en waren we zo blij dat we toch die bronzen medaille gewoon veilig wisten te stellen. En dat gaan we vanavond nog eens rustig overdoen. Hey, en mag ik jullie dan ook over 4 jaar weer verwachten? Nee, ik heb voorlopig geen zelfplannen. Ik ga er ook eens even een aantal maandjes over nadenken wat het gaat worden en of het weer gaat kriebelen.